Yes, Mrs. Goldberg. Did you bring in the milk? Yeah. Thank you. Well, the work never stops. Me and you, Mr. Thomas, we work like the slaves for a living. Tell me, why don't you get a job where you can sleep in the night like everyone else, Yes, Mrs. Goldberg. So how was it in the club? Did you chuck someone out tonight? No, Mrs. Goldberg. Ah, that's nice. Oh, Mr. Thomas. Oh, Mr. Franz, you know that Mr. Klaus thought you was sharing the bed with him. Please do me a favor, talk to him. Tell him to stop making those terrible noises with the toys. The whole night without a stop is da-da-da-da-da-da, right through until 12 o'clock in the middle of the night. You know, the people, they want to sleep. Yes, Miss Goldberg. Well, I mean, I don't like to hurt his feelings, but after all, people must sleep. I'll tell you, Mrs. Goldberg. Well, have a good night. Good night. Sleep well. Good night. Such a nice boy, that. Klaas. Hey, Klaas. Morgen, vader. Morgen, Klaas. Kom. Nacht, Klaas. Nacht, vader. Hey, wat is er? Mevrouw Goldberg zei je moet ophouden om zo lawaai te maken die dag. Ik toets mijn speelgoed. Maar niet vergeten om mij wakker te maken. Alright. Hello, pretty boy. Mampara. Morgen, Hendrik. Ja, morgen. Ik is zo klaar. Mr. Klaus. Good morning, Mrs. Goldberg. Oh, Mr. Klaus, please stop with your noises while the poor boy's trying to have a sleep. You know, he works right through the whole night. Yes, Mrs. Goldberg. I mean, I know what it is to be tired. If my poor husband would be living, you think I would be doing this, running a boarding house for a poor living, huh? No, Mrs. Goldberg. Oh, Mr. Henry. You know, the whole morning I'm hearing how you're running the water without a stop. It's running and running and running. You know I pay money for the water. But I wanted some hot water, Mrs. Goldberg. Well, so why didn't you turn on the hot water tap? That's what I did, but there's no hot water. Ah, you mean it's not hot enough, huh? You know, you shouldn't be living here. You should be living in a Turkish bath. Mrs. Goldberg, shh, you wake up Farnes. Zijn er maar een panosse geven, maar het zorg op zijn kop. The troubles what I get here the whole day. Oh, the whole day is complaints. Hendrik, hoe gaan we hier? Nee, niet te goed, nee. Ik voel niet te lekker, nee. Laatst nog nooit de oog toegemaakt. Jammer om te horen, oom. Als ik net een warm bad kan krijgen. Wat zei die krant, oom? Nee, hier is niks in, nee. Praat nog altijd over verhoogde pensioenen, maar doe nooit iets. Luister hier. Gedurende die begrotingsdebat in die Volksraad... Ja, maar oom. Die regering... Ik is al reeds laat. Tot ziens. Tot ziens. Morgen, Klaas. Morgen, Jassie. Haasbroek. Morgen, meneer Engelbrecht. Ik wil jou graag aan mijn kantoor zien. Ja, meneer Engelbrecht. Haasbroek? Ja, meneer. Hoe lang werk je al hier? 5 jaar, meneer. En besef je dat is die 6e keer dat je laat komt? Ja, meneer Engelbrecht. Denk je, ik kan toelaten allemaal komen gaan wanneer wel? Ja, meneer. Nee, meneer Engelbrecht. Dat is die laatste keer, Haasbroek. Ja, meneer. Verstaan je? Ja, meneer Engelbrecht. Dat is al. Ja, meneer. Oh ja, Haasbroek. Ja, meneer. Daar de nieuwe bestelling speelgoed arriveert. Doet het onmiddellijk, alsjeblieft. Ja, meneer Engelbrecht. Doe maar blaffen naar onder bij je. Ik blijf doen, je denkt ook eens zo rond. Hallo, Brunner.
bezig met die nieuwe bezending. Ja, meneer. Mooi is goed. Ja, dat lijkt me jou van hierin, hè? Hij is bij eerlijk, meneer. Je rekening is al verkoop. Ja, meneer. Tenminste 1276, meneer. 1260. Hierin is bij, meneer. Dat lijkt mij eerlijk. Hij is vreselijk eerlijk, meneer. Hier, kijk. Hij is mooi, meneer. Hoeveel Haasbroek? Ik zei 5400, precies te wees, 5422, meneer. Ja, ik denk ook zo. Maar Haasbroek, die zaak lijkt mij nog wel interessant. Nee, meneer, hij is niet goed, meneer. Het is oudtijds, meneer. Vandaag zo kunnen ze wel spaceships zijn, meneer. Spaceships en het geweren, meneer. Oh, ja. Schiet toch, meneer. Het is jammer, meneer. Ik vang het net Doe maar, Haasbroek. Haasbroek, jij zei, hoe werk je die ding nou Ik eindelijk? trek net naar sneller, meneer. Oh, je trekt hem. Ja. Ach, het is jammer, Haasbroek. Ja, maar ik heb de andere, meneer. Hij is ook... Oh, ja. Hier in druk die schuurmachine. En daarin trek je, meneer, hierin druk. Oh, ik zie hem. Zo, je druk op. Ja, dat is eerlijk, meneer. Ja, Daarin trek en hierin druk. Je trekt en druk, hè? Ja, meneer. Ja, Haasbroek, ik verstaan. Daarin trek Ja, je. doe maar, Haasbroek. Toe. Goedemorgen, meneer Rousseau. Ik was net bezig om voor Haasbroek te zeggen dat ons... Iets waarvan jij hoorde, niet, Herman? Oh ja, Goedemorgen, definitief, meneer. Ja. Morgen. Hier is bijvoorbeeld een artikel, meneer, wat werkelijk waar uitmuntend is. Hoe reken jij? Is alleen een goede verkoper wees? Definitief, meneer. Hierdie artikeltje wordt, ik reken zo tussen 4.000 en 5.000 te verkoop. Om precies te wees, meneer, 5.422. Oh ja, Herman. Is gewoonlijk nogal tamelijk accuraat in je berekening. Ja, dank je, meneer. Daarin lijkt nogal interessant, toch hoe? Hier. Nee, meneer. Nee. Nee, meneer, ik raai je niet aan om hier te kopen. Hoe kom niet? Beslist oudmodisch. Oudtijds, meneer. Ach zo. Je ziet, meneer, vandaag ze kunnen houden van ruimteschepen, spuitvliegtuigen, enzovoort. Nou ja, dan vragen ze ons ontwerpers om dadelijk te beginnen met ruimteschepen. Ik zal blijven, meneer. En jullie? Het is bij eerlijk, meneer. Je ziet je hoomsje, meneer. Het is beslist nog niet uitgetoetst, meneer. Ontzettend meer, want dat je niet. Dus is toch Haasbroek. bij jammer, meneer. Is jammer, meneer. Oh ja, Herman. Kijk, die zaak waar je eindelijk om spreekt. Ik wil je moet onze raadsvergadering morgen bijwonen. Een raadsvergadering. Onze erbij een succesvolle jaar gehad. Net 3 mislukkings uit de 160 soorten speelgoed. Dat is een mooi pleitje voor jou. En ik wil graag ons directeur moet die man ontmoet, wat daarvoor verantwoordelijk was. Baie dankie, meneer. Ik is werkelijk waar dankbaar. Glad niet. Je verdient het, Herman. Ah, daar is jullie. Morgen, Linda. Hallo, vader. Hallo, Linda. Schat. Ik moet je voor een paar minuten zien. Doe maar, ik is al op pad. Onthou ik hier, Herman. Jouw rapport wordt aan Elsie, denk jij niet die kinderen zal doodverliefd raken op my ou haas nie? Ja, juffrou Rousseau. Herman, ik moet eenvoudig iemand vinden om die haas te spelen voor die kinders. Wat de kinders? Jy is so verstrooid, schat. Die weeskinders op morgenmiddag se partytjie. Oh ja. Maar die is mij in alle geval niet pas niet. Nee, as Koekie, nie jy nie, jou assistent. Haasbroek. Hij is ongetwijfeld uitgeknapt daarvoor. My liewe meneer Haasbroek. Dink jy nie dis die skattigste haasie hierdie nie en ek is seker dit sal jou perfek pas. Goedemorgen, juffrouw Rousseau. Ek wil so graag hê jy moet my haasie môremiddag vir die weeskinders wees. Sal jy meneer Haasbroek? Ik jou alsjeblieft. Ek voel jy sal 'n perfekte en allerliefste haas wees. Ik zal graag je Ah, alsje willen. goodie. En Herman was so gaaf om jou die middag af te gee. Tot môre dan. Toedeloe. Hé, juffrouw Rousseau. Ja. Zal je omgeven om alsjeblieft hierdie voor mij te tekenen? Dis 'n fotootjie van my. Hoe dierbaar van u. Ja, ik heb het in het stuk gezien. Dit was lief van jou. So min mense gaan na die teater deesdae. Ja, ik heb meer dan eenmaal gegaan. Werklik? 4 maal. Meneer Haasbroek, u is 'n liefhebber van die teater. Hoe seldsaam om deesdae 'n ware liefhebber van die teater te ontmoet. Jy moet my volgende stuk kom sien. Ken jy dit? Romeo, Romeo, waarom is jy Romeo? Wat sou ons lewens wees sonder die teater? Niks. Nou ja, tot ziens en lekker bly hoor. Tot ziens. Vanus. Vanus! Opstaan. Hallo. Hallo, Vanus. Vanus, was jij ooit verliefd? En dat is zo. Droom je alweer? Wat meen je droom? Zij wil eigenlijk met de haas wees morgen. Wat zoals? Haas voor die kinderpartijtje morgen. Man, wat is zo? Moet niet zo van mij aanwezen. Je weet ze is verliefd voorbij baasveer. Je moet zien wat Marco alles niet klapt, man. Hij speelt voetje die hele nacht door. Hoe komen ze nou niet voor omgevraagd met je haas te wees? Man, omdat zij actrice is. Heb je nog nooit van typecasting gehoord, hè? Typecasting, je praat. Check eruit. Weet je, maar je moet dan weten, ik heb al van die rijkste miljonairs in de wereld is gesmet. Wie dan? Tapkai, big deal, haha.
Look at them standing and talking. Please go talk somewhere else while I make the room. Look at the place. It looks like a pig house. When are we going to get that extra room, Mrs. Goldberg? The extra room? What extra room? Where must I get an extra room? What do you think? It's a Carlton Hotel. I'll go and pick a room. You grumbling. I got the trouble and he grumbles. Make the bed after you. Make the bed after you. Ah, please, go out and let me finish the room. Come on. Go. Wie nou niet checken, hè? Mrs. Goldberg. Make a flappies with me. Look. I promise. It's good to promise if you've got. Well, first one in, one out, one in. Ah, voedsek yourself. A bird on my head nog. Is that you, Mr. Thomas? Yes, Mrs. Goldberg. Mr. Thomas, Mr. Klaus, but you're sharing the bed with him. You know, I'm very worried about him. The whole night I never heard not one single noise, not even a drop from a pin. He's maybe not well. No, Mrs. Goldberg, he's in love. In love? Is that the fact? Oh, that's marvelous. Mazel tov. Please, wish him mazel tov from me, will you? I'll tell you, Mrs. Goldberg. Good night. Good night. Have a nice sleep. Fancy that. Klaas. Hey, Klaas. More fun. Kom on. Dag, Klaas. Mrs. Goldberg zei mazzel tov. Waarvoor? Om je verliefd, man. Hoe wil je het zien? U moet echt dit. Morgen, Linda. Morgen, Hendrik. Mr. Klaus! Morning, Mrs. Goldberg. What have you been up to? Nothing, Mrs. Goldberg. Why didn't you bring the girl here? Let me see her. Let me see what kind of a girl you picked. And why didn't you tell me yourself? Why should I have to get the new second class from Mr. Farnes, huh? I know, you're a dark horse that runs in the still waters. And I didn't know a thing. And all the time, this has been going on behind my very backside. Ah, you're blushing, huh? You see, Mrs. Goldberg, I've only got a picture of it. No, that's all right. I'm very happy. I'm very pleased. Mr. Klaus, you see, when you get married, I'll give you the best double room I got in the house. Thank you, Mrs. Goldberg. I must go and tell the good news to Miss Lovejoy. She'll be happy like me. I'm so happy it happened in my house. I'm very, very happy. Zij weg. Ja, hoor. Daar is nog geen warm water. Hoe gaan we hier doen? Ach, nee, slecht. Geef mij opdragen. Jammer te horen. Ja, Ocean, als jij mij ouderdom bereikt. Mijn liefling, mijn liefling. Farnes, word wakker. Farnes, kom gauw. Farnes! Miss Lovejoy, good morning. Oh, Mr. Hasbrook, Mrs. Goldberg told me. What a surprise. Congratulations. Thank you. Miss Lovejoy, please come in the bathroom with me. Mr. Hasbrook, what on earth are you suggesting? Please, I want to show you something. No, Please. stop it. Let go of my hand. It won't take long. Please. Really? I want you to Mr. look in a minute. Hasbrook, what on earth are you trying to Just talk to look me? in a minute, Mr. Hasbrook, will you please let me go? Lovejoy. Mr. Hasbrook, if you don't let me go, I'm going to scream. No, please don't scream, Miss Lovejoy. Really, Mr. Can't you see me? Can't you see that man? You're almost a married man. Will you please let me go? Lovejoy, look, all I want you to do is look in the mirror. Really, I've never seen anything so disgusting. I'd be ashamed to tell anyone.
Hi Klaas. Ik zie niet weer een gek van jezelf gemaakt, hè? Vanus, als iemand in die bad komt, kom ik, weet je. Weer, ik voel of ik ga niet geslapen. Vanus, kom ik, weet je, alsjeblieft. Hou op, man, wat een keer, joh. Als een man niet speelt, Vanus. Good morning, Balongo. Good morning, Jack. Morning, Jacob. Vanus. Morning. Zo, dus vroeg in de morgen. Ja, Vanus, voor je weg gaan, alsjeblieft. Vanus, kom. En jij maakt mij wakker. Vanus, kom, kijk, alsjeblieft. Luister, besef je niet, ik werk de hele nacht niet en ik moet slapen. Ja, Vanus, maar als een man niet speelt, Vanus. Luister, loverboy, als jij in de reseuse hazel is, is het jouw zaak. Maar los mij daaruit. Vanus, luister, Jacob, Boss, is wat. Bogo lo spelen. Ine wena bogo lappen, hè? In lo mire. you clean it, boss. I know you clean, but baas in a spelen look like me. Ine wena bogo lappen, hè? Wena, boss. Voilà, Jacob, me voelen wanna wassen, hè? Je lappen kam terug bij later, hè? Dan lappen maak schoon en kom terug later. Hey, bon, boss. Hey, Klaas, maak u die deur. Hou nou op om een spektakel van jezelf te maken, kom hier. Wie is jij? Moet niet zo dom wezen, kan je niet zien wie ik is, niet? Je lijkt aan Jack. Natuurlijk leek ik naar jou. Ik is jouw weerkaatsing, jouw speelbeeld. Maar je is dan... Je is anders. Werkelijk, Klaas. Het thema vererg ik mij tot een mijn ziel voor je nozelheid. Wat ben je nozel en hoe kom je reageren niet zo Jackie? Kijk, ik hou je nou al lang al op. Je handelt net zoals het was en ik is nou ziek en zat daarvoor. En wie is jij om zat te worden of enig iets? Ik is jouw ambitie, jouw ego. Noem me wat je wil, ik is jouw eerlijk kant. En hoe denk je voel ik is hier rondlopen en een dwaas van jezelf maken? Mr. Klaas? Waar heb mevrouw Goldberg wel er? Yes, Mrs. Goldberg. What's going on with you this morning? What are you doing to Miss Lovejoy? Well, I wanted to... Listen. This is a respectable house and I don't want no sexy maniacs here. Do you understand that? Yes, Mrs. Goldberg, but you No, see the man... that's quite enough. Now please finish with the bathroom because the boys got plenty work to do. Loop maar, je kan later terugkomen. Mrs. Goldberg, did you hear that? You hear what the man in the middle... Oh, you want to start with me too? Come No, on. Mrs. Goldberg, I'm going. I'm going. And don't make no more trouble, otherwise there'll be trouble. Jacob, Yeah, boy, missus. come finish with the bathroom. Hi, waar is je? Jouw karting. Ambitie. Waar is je? Nee, man. Die blinkkant. Hou die blinkkant voor. Oh, daar is je. En moet je die spelen zo rondschieten, je maakt mij dronk. Zet het weer terug. Ik dacht, je is weg. Nou ja, laat ons zien. Wat ga ik nou met jou aanvangen? Wat meen je, wat ga je mee aanvangen? Wat ga ik met jou aanvangen? Blijf stil, man, moet niet zo dwaas trekkerig wezen. Kijk, hoe leek je? Je stikt me niet schande. Aangetrekt is een smeertoe. Praat is een domkop. En bezit niet een greintje initiatief of drijfkracht. Wat gang van jou wordt? En wie is jij om mij te beledigen? Ik jou beledig. Jij wordt beledigd en rondgeskopt door elke Jan en zijn maat. Jij, meneer Klaas Haasbroek, is een ruggraatloze papbroek. Kom mij daar en zeg het weer. Nou ja, dat is zeker tijd dat ons lukt. Ja, dat is waar. Net als ik laat. Klaas, waar ga je? Werk toe. Dat weet ik, domkop, man. Neem mij samen. Ik zie daar zien ons uit speel die werk. Nee, man, je kan mij net in hierdie speel zien. Maar dat kan ons niet zo die speelfout niet. Vraag van mevrouw Goldberg. Wat? Na vanochtend? Nou goed, moet het niet van. Maar moet niet verwachten om mij hier te lezen je terugkomt. Alright. Hier gaan we nog in die moeilijkheid belanden. Dat kan ik zien. That's the youth from today. They speak such a bad English, it's too terrible. Mr. Klaas, Yes, Mrs. Goldberg. what's wrong? Why don't you come in and have breakfast? I'm late, Mrs. Goldberg. Ah, well, why don't you come in and take your lunch? It's here on the sideboard. Yes, Mrs. Goldberg. Thank you, Mrs. Goldberg. I tell you, Mrs. Goldberg, once they start, there's no end to it. Môre, Klaas. Morgen, Elsie. Toe maar, hy's na die raadsvergadering toe. Wie de is laat? Al wat hy gesê het is, ek het hom die middag afgegee, nie die hele dag nie. Elsie, kijk, zeg mij, wat zie je? 'n Spieël. Klaas, hou nou op om een gek van jezelf te maken. Verstaan je niet? Niemand kan mij zien of horen behalve jij. Niemand niet? Nee, niemand niet. Ach, kun je niet laten Elsie zien? Net eenmaal. Klaas, wat maak jy? Je ziet... Kijk, Elsie, als je in een spiegel kijkt, dan zie je jezelf, niet waar? Ja. Ja. Wel, vanochtend in de badkamer heb ik mezelf in die spiegel gezien. Maar dat was niet Erkie. Hij was anders. Dat was niet Erkie. Maar het is echt. Nou verstaan ek, Linda Rousseau. Wat is hij daarmee te doen? Klaas, wie jy dan?
Party mense as hulle verlief raak kan nie eet nie en ander sien sterretjies voor hulle oë en... Is nie, hy het met my gepraat. Hy is my ambisie. Hy's hier. Ja, natuurlijk, Klaas. Kyk, ek weet niemand anders kan ons sien of hoor nie, maar ek sien jou wys. Kom, ek wys jou. Klaas, wat gaan aan met jou? Staan net daar. Kyk, ek sit die spieël hier neer waar jy jou kan sien. Jy hou daarvan om 'n dwaas van jouself te maak, nee. Jy beter doen wat ek jou sê. Luister nou. Ek gaan na my kantoor, dan maak ek die deur toe, dan doen jy iets, enigiets. Jy kan sit of 'n boek lees, enigiets. Dan gaan jy vir my sê wat jy doen, dan sê ek vir jou wat jy doen. Alraai? Jy sal nie loer nie. Ek sal nie loer nie. Sê dit is jy reg. Ek is reg. Reg. Wat doen sy? Sy staan op haar kop. Jy staan op jou kop. Nee, verkeerd. Haai jy kil, kom aan. Wat doen sy? Ek kan nie die hele dag so staan nie. Sê nou gou. Juffrou Pina, is julle besig om speletjies te speel? Wat het jy gesê? Harder, ek kan nie hoor nie. Hasbroek, Ja, kom aan jy los tyd. dis die intelligentste ding wat jy nog gesê het. Môre meneer Engelbrecht. Toe maar ek sal later met jou afreken. Gee my die leer met gegevens vir die 4de kwartaal, asseblief. Verloops, juffrou Pinaar. Speeltyd is tussen 1 en 2 uur. Ja, meneer Engelbrecht. Elsie. Hi Klaas. Moenie my hinder nie, ek werk. Luister, ek het besluit wat jy gaan doen. En nee, ek praat nie meer met jou nie. Dis goed so, hoe minder praat hoe beter. Luister nou. Jy gaan nou na daai vergadering en jy gaan erkenning eis of anders bedank jy. En jy noem my swak. Dis jou moeilikheid. Geen vertroue in jouself nie. Geen wonder hulle behandel jou soos 'n baslap nie. Wil jy help my in die pad steek? Ek het 'n goeie werk. 2 weke vakansie, 'n pensioen as ek aftree, 2-3 maal 'n dag tee en 'n baas wat op jou rug ry. Hoekom dink jy hou hy jou hier? Omdat hy van jou gesig hou. Wat verkeerd met my gesig? Omdat hy nie sonder jou kan klaarkom nie. Met 3 mislukkings het hy 160 speelgoed. En wie het al die werk gedoen? Jy. En wie kry al die krediet daarvoor? Engelbrecht. Nou ja, wat verwag jy? Moet ek daar inhardloop en sê met my die baas maak? En waarom nie? Omdat hulle my sal uitgooi, dis waarom. Nou goed, dat hulle maar gebruik soos 'n skroplap. Op die ou en sy toch weggegooi word. Kyk, kan jy nie verstaan nie. Ek kan mos nie sommer daar ingaan en... Hoekom nie? Wie's hulle? Hulle as jy jou beslisheid waardeer en jou inisiatief verwelkom. Kyk, ek sê wys wat sal gebeur. Trek hy stoel nader. Maar hoe gaan jy my wys? Kyk net en luister mooi en onthou wat jy moet doen. Reg. Die vergadering is in die gang en jy kom by daardie deur. En ek is verder daarvan oortuig, meneer, dat u met my sal saamstem dat die suksesvolle jaar in groot mate te danken is aan die ywer en die onfeilbare oordeel van ons onmisbare Herman Engelbrecht. Mooi so, Herman. Gelukkig, Herman. Baie dankie, heren. Dankie. Goeiemôre, meneer. Asseblief, u hoeft nie op te staan nie. Is dit nie iemand uit jou afdeling nie? Ja. Lekker vergadering. Hasbroek, ga terug naar je kantoor. Ja, Herman, dit wens je natuurlijk. Dankie, ek sal jy neem. Verskoon my, ek het my nog kantoor gelaat. Hasbroek, Bly stil, ek sal... Herman, bly stil. Nou, we hadden dan geen gelijkening. Wat wil jy sê, Hasbroek? In verband met diefstal. Wat diefstal? Een mens kan het niks anders noemen. Kan mens, Herman. Ek weet nie waarvan jy praat nie. Arme Herman. Nou ja, om meer pertinent te wees. Ek neem jy skryf het alles neer, juffrou Boda. Ja, meneer Rasmus. Mooi so. Nou ja, ek het gepraat van diefstal. En ek bedoel die steel van idees, van opinies. Diefstal van idees? Ek kan nie begryp wat jy bedoel nie. Meneer die voorzitter, lid van die raad. Die eie eerlijkheid trek ek vir geen oomblik in twyfel. Maar ek is jammer om u mee te deel dat u 5 jaar lang weer ons vriend Herman mislei en selfs bedrieg is. Wat bedoel jy, Hasbroek? Durf jy? Asseblief, meneer Rousseau. Dit is vir my ook nie aangenaam nie. Maar besef u, gedurende die afgelope 5 jaar, dat nie een van die speelgoed deur ons vriend Herman gekies of aanbeveel is nie. Sal jy op met ons Ek is nog nie klaar nie. En die sukses van hierdie onderneming afhanklik is van my keuse. Dis 'n baie ernstige aantuiging, Hasbroek. Dit besef ek, meneer Rousseau. Dit is waarom ek hier is. Jy mag jouself verdedigen, Herman. Meneer Rousseau, ek moet erken dat hy wel verlede jare 'n paar goeie voorstelle gemaak het. 'n Paar goeie voorstelle. Jy weet goed dat jy maar 3 soorte gekies het uit die 160 verlede jaar. En daar die 3 was die mislukkings. Is dit waar, Engelbrecht? Wel, meneer Rousseau, ek dink ek kan... Die waarheid
Engelbrecht. Zo, geef mij kans om te verduidelijken. Ik kan die zaak Ik verduidelijken. geloof niet verdere verduidelijking, is nodig niet. Is helemaal duidelijk genoeg. Ons zal jou onmiddellijk verschonen. Goed, meneer Rassa. Ik zal later met jou afrekenen. Meneer Haasbroek, ik denk ik praat namens ons allemaal hier als ik zei hoe jammer ons is voor zijn laakbare gedrag. Het zal voor ons een eer wees als u hier die stoel komt innemen. Meneer de voorzitter, leden van de raad, dit is niet van mij makkelijk. En ik moet erkennen dat ik daaraan gedenkt heb om bij ons mededingers aan te sluiten. Kom, Alsjeblieft. Maar aangezien dat u mij zo welkom heet, zal ik je aanbod aanvaarden. Prachtig, baie mooi. Dank u. Een vast sigaar? O ja, dank u. Een kort sigaar is geneigd om carcinogenisch te worden, nietwaar? Ja, inderdaad. Kan ik voor u aansteken? Alsjeblieft. Laat meetje. Ik heb een vuur geven. Alsjeblieft, jullie. Eén op een slag. Zo ja, hoe klinkt dit voor jou? Ja, dat was baie goed. Je hebt het al mooi gezegd. Ja, goed, weggezien. En onthoud, zelfvertrouwen, hou die hep in je hand. Dat maakt een goede indruk op mensen. Ja. Wat was hij woord wat je gebruikt hebt voor die sigaar? Carcinogenisch. Carcine wat? Carcinogenisch. Oh, carcine. En loop rechtop, lig je ook in, stuk je borst uit. En onthoud, zelfvertrouwen. Gratie, savoir-faire. Nee, dat is niet ver, niet? Juffrouw Pienaar, ik ga nog uw raadsvergadering doen. Wat? Na die raadsvergadering. Daarmee hier moet ik als 2x, 3x woord zeggen. Tussen haakjes, Elsie, wat betekent carcinogenie? Casino wat? Carcino... Doe maar. De carcinogenisch. Klaas! Juffrouw Pienaar, je hoeft je op te staan. Carcino. En daarom voel ik dat een speciale woord van dank verschuldigd is aan Herman Engelbrecht. Want het is door zij toedoen dat 98% van die 160 speelgoed een succes was. Een uitstekende prestatie. Hoor. Mooi is goed. Baie dankie, meneer. Dankie. Wat is dit? Zeker maar een event. Ja, ik stel voor dat ons overgaan tot de bespreking van... Goedemorgen, meneer. Alsjeblieft, u hoeft je op te staan, niet? Ja, wat is het, Haasbroek? Meneer de voorzitter, leden van die kabinet, raad. Wat wil je zeggen, Haasbroek? Hou je lekker vakantie? Ik meen vergadering. Haasbroek! Trap onmiddellijk radio uit. Blijf stil, Engelbrecht. Shut up! Nou ja, ik neem je schrift als neer, juffrouw Boudin. Dat je sheriff over het is. Mooi zo. Nu ja, om meer pertinent te wezen. Ah, sigaar. Verschoon me, ik heb mij nog aan het teruggelaten. Je weet, waren dan geen gelijkenis. Laat staan! Open, meneer de Zoon! Geef maar weer recht, Herman. Wat om uit? Nee, alsjeblieft, meneer de Zoon. In verband met diefstal. Haasbroek! 160 van die speelgoed is mij. 160 met een net lieve Blijf stil, joh. Een akkoord sigaar, dat kan ik niet. Schrift als neer, juffrouw Boudin. 160 van die speelgoed is mij in net lieve zinnen. Er gaan meer dingen toe. Ik zeg, ik slik aan met meer lieve zinnen. Haasbroek! Haasbroek! Dat is klaar. Jij zou slaan. Haal je salaris en trap. En als ik terugkom, wil ik er hier niet. Sta je? Hai, jij. Dit is niet wat moest gebeuren, niet. Hoe complimeer je mee? Dus jij bent een gemors gemaakt daarvan? Wat meen je? Ik het afstand doen wat je gezegd? Nou ja, moet niet zo opgewonden raken. Dat is een goeie ding dat je ontslaan is. Nou zijn je misschien niet verskommen in die wereld. Klaas, wat een keer? Ach, jullie. Engelbrecht heeft mij niet pad gestoken. Maar hoekom? Ja, dat is een lange story. Wanneer gaan jij? Nou, Klaas, ek sal met hom praat. Miskien sal hy... papa is jong ook weggejaagd. Tot ziens, Elsie. Klaas, dit was die spieël, was dit nie? Ja, hij heeft gezegd, ik moet... Klaas, jy weet, ons het almal 'n spieël waar ons sien wat ons graag wil wees. Ons moet dit net kry. Miskien is jy gelukkig dat jy joune gekry het. Misschien. Ja, ik zie jou, Elsie. Totsiens, Klaas. Tot ziens, Bruno. Mr. Klaas, what you doing here this time of the day? Well,
I'm going to a party this afternoon, Mrs. Goldberg. Party in the middle of the afternoon. Oh, so that's where my towel is, huh? Yes. What you think you're doing taking my property from my place? Didn't you read the notice behind the door? I noticed the notice, Mrs. Give Goldberg. me my towel. I'll put it back give in me, just a minute. Give me my towel. I had enough trouble looking for it the whole morning. Please give me my... Oh, what you got there? Well, you see, What you got? I My mirror from my bathroom. So you're a thief, huh? Please, Give Mrs. Goldberg, me my mirror. Mrs. Give me my mirror before I call in the police. Give me my mirror. I have to take my own mirror from my bedroom and put it in my bathroom. What you think I am? A public convenience? Yes, Mrs. Goldberg. No, Mrs. You're Goldberg. a bad man. A sexy maniac. Miss Lovejoy told me. I know. Not true, Mrs. Goldberg. You're a thief. A gunner. Mrs. Goldberg, look, I can Mr. explain. Cross. One more peep from you, and I'm chucking you out from here. You hear? Take my mirror. You take my towel. I won't take no more. I give you take my thing from here. Klaas? Klaas? Hi, Klaas! Huh? Takes my things. That's the kind of waters Klaas! Should I get rid of them? Hi, Klaas! Ja, kry my hier uit. Ek kan nie nou nie. Hoekom nie? Die deur is gesluit. Nou ja, doen iets. Die kamer is bedruk. Wag, ek kom nou. Waar is jy? Hier teen die muur. Wat maak jy daar? Hoor dit drommel moet ek weet. Wel, wat gaan jy doen? Jy kan my nie hier in 'n ou vrou se slaapkamer laat bly nie. Nee. Ek kan miskien die spieël koop. Ah, jy vader. Dis die eerste blink gedagte wat jy in jare gekry het. Jy moet oppas. Ek laat jou sommer hier bly. Dag, Klaas. Wat maak jy daar bo? Pas op as mevrou Goldberg jou daar vang. Oh, my goodness! A baby tomboy! What you doing here, Mama? Get away from Look, here! I can explain. Mrs. Goldberg. Get away! Get away! Mrs. Goldberg, I can You explain. come to my window, I can you look through my explain. window when I'm dressing, I eh? didn't. Away from here! Please, Mrs. You Goldberg. Go on! Away from Mrs. here! Goldberg. You sexy maniac! Mrs. Goldberg, please, I can explain. Mrs. Goldberg, listen, yeah, I can explain. Mrs. Goldberg. Mrs. Goldberg, please. From my window, you... Sien jy ek en jy moet gewaarsku. A cheek for a nobody to come to my door. I show you. Wait, you come here again, I'll show you what you do. You cheeky nobody, you. I'll show you. Wait, you're not finished with me yet. I'll give it to you. Wanneer hoe gaan met jou rug? Nee, beter. Baie beter, ou seun. Wel, ek's baie jammer om dit te hoor. Now listen, first, you know what ek he's wil doing? weet, ek wil net He met die went man up in on the die wall. Be quiet! Mrs. Goldberg, what is happening here? All right, now let me tell you. Firstly, this morning, he was trying to make funny business with Miss Lovejoy in the bathroom like a sexy maniac. Mrs. Goldberg, Yes, that's you know, not true. that I is did true. not And he do was that. stealing my towel and my mirror. And now he climbed up on the wall, looked through my window like a peeping tomboy. Mrs. Goldberg, if you'd only let me explain, I'll listen, tell you listen, why. you're a bad man, that's what he is. Wat 'n swernoot gaan we julle aan, Klaas? Maar jy sien, ek wil die spieël koop. Wat 'n spieël? The spiel from the bathkamer, what he was stealing. Wat wil jy daarmee maak? Ek wil 'n derde saal. He wants to buy your mirror. Huh? What he thinks I'm a furniture shop. Mrs. Goldberg, look, I'll give you anything you want for it. I don't think it's for sale. It's a sentimental value from my husband. He presented I'll it to give me. you £5 for it. Come on, go and bargain somewhere else. Please, I want to get some sleep. Go on, trap. Yeah, you're right. You have a nice sleep. But why didn't he tell me that he wants to gonna buy tell the you. spiel? All right, get out, get out. Sorry, can't take 1 penny less. But Mrs. Goldberg, £10 for an old mirror. And that's cheap. Just look at the quality from the glass. And with a solid frame of, excuse me, stinkwood. Betaal haar maar die 10 pond, man. Dis makkelijker vir jou om te praat. Jy hoef nie te eet nie. Jy het geld. Jy het nou net jou salaris ontvang. Ja, en hoeveel dink jy was dit? En ek werk nie. Oh, who are you talking to?
To him, he thinks I'm a millionaire. You're talking to the mirror. You're the man in the mirror. Please don't get excited, Mr. Klaus. You know what? I'll sell you the glass for £7.10, all right? You mean I can have it for £7? Yes, let's I'll get pay you now, Mrs. Goldberg. All right, take it. 5, 6, £7.10. Thank you very much. Now take Thank the you, mirror Mrs. Goldberg. and pack your bags and please get out of here. Pack my bags? You mean I'm a Yes, that's what I mean, yes. I mean I'm chucking you out. Listen Mrs. here. Goldberg, With you, I never know where I am. One mad thing, another mad thing. Please, you got your mirror. Pack your bags and go out. But Mrs. Goldberg, I've had enough. Up to my ears. Where will I go to, Please, Mrs. Goldberg? I don't care. Will you get Please, out? Mrs. Goldberg. Please, oh my... Oh, I'm a sugar nut. Waar is? Het is niet tijd om op te staan. Ik heb jou net wakker gemaakt door de zeg. Ik kan je niet 6 uur wakker maken. Hoe kom je? Mrs. Goldberg heeft gezegd met lup. Ai, en wat ging je nou maken? Ik weet niet, aan een plek zoek. Maar hoe kom je niet bij je werk vanmorgen? Engelbrecht heeft me uitgeskopt. Ai. Mrs. Goldberg skop je uit, Engelbrecht skop je uit. Wat gaan we jou aan, Klaas? En vanuit daar allemaal skop me uit. Lekker slaap, Hans. Dat is een grap. Tot ziens. Tot ziens, Klaas. Beste hoor. Sixpence, please. Dank je. Die Kaapse wijn zo goed als enige ingevoerde. Oh ja, Klaas, ik heb het amper vergeet. Ons moet veel kleren krijgen. Ja, jij hebt kleren. Wat? Daar die oude flinters? Ons krijg je iets ordentelijk. Die niets te moorden bij je uitrusten. Ik ken geen uitruster. Je kan niet verlinden gaan keren naar jou. Toyings. Kijk, waar denk je ga ik je geld krijgen? Moet je altijd verschonings maken. Garçon, dat is Jean. Dit is Frans. Dank je. What fun is something like this? Die? Wat zal Linda van mij denken als ik zo opgetocht aankom? I beg your pardon? Ik zal het nemen, dank je. Goed, meneer, ik zal er eens dit schrijven. Je weet zich en dan accessoire. Nonsens. Een welgeklede man zal imponeer. Ik zie je wees. Kijk nou, Klaas. Haasbrug, het is lief van jou om te komen. Mijn lieve Linda, als ik jou Linda mag noemen. Maar natuurlijk, als ik jou Nicolaas mag noemen. Ah, melodisch klinkt die naam hier het zeggen. Lieve Nicolaas, ik weet dat jij baie bezig is, maar ik hoop toch niet uit vergeet van die haas nie. Mijn Linda, lief, hoe kon ik het vergeten? O, Nicolaas, jij is zo wereldwijs en charmant en debonair. En toch weet ik dat je ook van die eenvoudige dingen in je leven houdt. Linda, mijn schat, ik heb zo'n klein ietsje voor jou. Ach, hoe dierbaar. Karkiet. En dat is net wat ik nog altijd wel gehad heb. Ach zo. Je kan niet mijn badje weggaan, niet. Je kan niet eens kost bekostigen, niet. Dit maakt die zaakje dus mijne. Nou ja, als je gaat lower, allerhande nietigheden. Alright, ze kan het krijgen. Hou net op met Sanak. Tje, te laat. Goedemorgen. Goedemorgen. Linda, jouw haas is hier. Oh, meneer Haasbrug. Meneer Deus, klonk mijn naam hier het zei. Ik was zo bang je komt dalk niet. Hoe kon ik vergeten? Wel, Herman heeft mij gezegd dat jij ontslaan is. Zo'n kleinigheid, Linda. Als ik jou Linda mag noemen. Excuus toch, ik het laat van. Excuus. Meneer Haasbrug, die kinderen zijn nou hier wezen. Ik denk je beter gaan aantrekken. Ik heb een klein ietsje voor jou, Linda. Een parkje. Dit is gaaf. Wel, meneer Haasbrug, ik heb ongelukkig niet tijd om een parkje te verzorgen. Zie je wie nou gedaan hebt? Georgie? Ja, was. Nee, jij niet. Is zo Samson. Als ik jou Samson mag noemen. En wat gaan die dierbare oude haasje doen? Wat denk jij, hem net speel? Nee, ik dacht je gaan dansen of zingen of zoiets.
Linda het niks daarvan gesing. Nou ja, hoekom verras jy haar nie? Omdat ek nie kan sing of dans nie, dis hoekom. Ek het jou in die badkamer gehoor. Tralalala, da-di-da, my lieveling, la-la-la. Dit was nie so sleg nie. Dit was in die badkamer. Kom aan, laat ons hoor hoe sing jy. Nee, ek... Hoekom is jy skaam? Kom aan, probeer. January, February, March, April, May, June, July... Is jy net hier gesê, man? Ja, mooi so. Nou nie jy's 'n Frank Sinatra nie, maar... Klaas, is jy gereed? Die kinders is hier. Hey, ja, en ek kom nou. Ek sal maar hier wag en 'n bietjie rus. Daardie wyn met ete maak my altyd lomerig. Luister, kinders. Luister. Het julle almal genoeg gehad om te eet en te drink? Ja! Nou, dis mooi. Kom, ons het nou 'n groot verrassing vir julle. Vorm my bring hier. Die kleintjies voor en die grootes agter. Dis reg, 'n lekker byete. Is julle reg? Ja, reg. Maar moenie bang wees. Dis net 'n hartstikke kasie. Hy sal jou nie seermaak nie. Toe maar. Daar sê. Wat maak keer? Toe maar. Gaan terug na jou kas toe. Toe maar. Hy gaan nou weer terug na sy mamsie wamsie toe, hè? Hi, Klaas. Sing vir hulle, man. Sing. Luister na my storie. Hasie is my naam. Ek kom van speelgoedland af, so ver hier vandaan. Bo. Dogtertjies en seentjies, almal by mekaar. Speelgoed by dosyne, dis vir almal wat verjaar. Met 'n woep spring hier en 'n woep spring daar. My waggelsterkie wip so hot en haar. Saartjie, hier's jou poplap, kyk sy lag vir jou. Janie, my ou voetman, hier's 'n karretjie vir jou. Met 'n woep spring hier en 'n woep spring daar. My waggelsterkie wip so hot en haar. Waarom dan so eenkant, Annikie, my lief? Hier's vir jou 'n teddybeer, my kleine hartedief. Met 'n woep spring hier en 'n woep spring daar. My waggelsterkie wip so hot en haar. My waggelsterkie wip so hot en haar. Ek het nie geweet jy kan sing nie. Ek ook nie. Wel, die kinders het in elk geval baie daarvan gehou. Behalwe die wat gehuil het. Hallo, Linda. Herman, skat. Klaas is 'n wonderlike haas. Ja, dit betwyfel ek vir geen oomblik nie. Herman, lief, dink jy nie jy moet heroorweeg nie? Wat, skat? Omtrent Klaas. Linda, ons kamerkelkpartytjie begin om 6:00, hoor. Baie dankie, Klaas. Meneer Engelbrecht, ek is jammer omtrent vanoggend. Hasbroek, het is te laat om jammer te wees. En waarvoor moes jy dit nou sê? Wat maak dit saak? Hier's een, luister. Aansoeke word ingewag vir die pos van assistent stoorman. Goeie vooruitsigte vir betroubare, ambisieuse man. Luister nou hier. Jong man met persoonlikheid en goeie voorkoms benodig. Onbeperkte vooruitsigte met 'n fotografiese firma. Dit's. Ag, wat weet ek van fotografie? Jy maak altyd verskonings. Wat wil jy weet? Enige een kan ek hier neem. Kyk, ek sal jou wys. Hande op, daar sê. Magnifique. Oh la la. Kom jy hier reg, ja? Beligting is reg. Fokus is reg. Baie goed. 3-2. Nou, onthou meisjes. Mooi glimlach. Dis hy daai. Mooi glimlach, ja. Oké. Smile. Reg. Dis hy. Baie dankie. Onthou nou, morgenoggend dieselfde tyd, hè?
Het is baie mooi geweest. Baie dankie. Aha. Oh la la. Zie je, Klaas? Dit is vreselijk interessante werk hier. Nou ja, goed. Ik zal hem morgen zien. Magnifiek. Hierin moet je appreciëren. Luister. Maak advertentiereclame in je loopbaan. Onze vacature voor een jongman wat wil opstegen in je leven. Die hardwerkende en plichtsgetrouwe kan die boonste sport van die leer bereiken. Boonste sport van die leer bereiken. Laat ik nu inkiezen. Nee, wacht. Je verstaat niet die dingen niet. Klaas, ons moeilijkheid is op een eind. Morgen wordt je filmster. Morgen? Weg, Klaas. Je weet wat we moeten doen. Vraag net bij Jacotron, de regisseur. Je weet die idee is die grootste wat je nog gehad hebt. Sorry meneer, kan je me alsjeblieft baas, Jacotron? Jenny, jammer is niet? Ja. Wie heb je van je rolprint gezien? Bosvelden, Rip van Wijk, Fratsen niet flut. Nee, ik heb niet ook gespeeld. Dat was El Dibbo. El Dibbo. Hoe is hij? Hoe heet je? Sure. Ik wil niet van me. Zeg me meneer, waar is Jacotron's kantoor? Hoe hij daar, de derde kantoor in de rechterkant. Dank je, Jamie. Hey Klaas, moet je nou vergeten niet. Jaco is een bezige man. Al wat hij wil weten is of je talent hebt. Zo gaan we daar en wees om. Kijk, Jaco is hoog die herrie en moet hier niet scoren. Die goed moest binnen. Lang al klaar geweest, maar al wat jullie doen daar in laboratorium is om te zetten. Kinderen verder doen. Je moet als ze mee komt bij zijn dalen, dan. Ja, dalen. Wat de hel doe jij? Kom bij zijn dalen, Zijn je bekkel? Ik zou verre bij je moet je nekker laten staan. Het is een mooi niet met de ronde mooitjes. Is je blij, man? Je moet je nekker laten staan. Gooi je die kerk! Niet meer, alsjeblieft. Ik kan zo'n keer niet worden. Je bent mij, man. Alsjeblieft, geef mij een kans. Ik heb talent, meneer Tron, alsjeblieft toch. Bye, bye. Je werk, los mee! Waarom niet, Ron? Glad niet slecht niet. Kan je dit weer doen? Als hij mijn spiel gebruikt, is dat een moeilijkheid. Toch al. Wat doe je? Los mee, senor, bekend politie. Baie goed, ik zal je gebruiken. Dat is wat jij dan. Dat weet Jacotron jou als koek. Hij wil jou niet films gebruiken. Ga in. Je geneert even om of mij gebeurt niet, nee. Goedemorgen, meneer Tron. Waar is hij proefscode? Hoeveel wacht ik met mijn werk doen als ik al met wat voor goed? Het is nou recht in het theater, meneer. Waar is Verdien? Dat is wordt gemeerd. Herinner me maar die pattenstiks is onbetrouwbaar. Ja, miljard. Meneer Tron gezegd, ik moet... Oh ja. Als we hem gebruiken, die dubbel toneellezer en dat verder. Recht, meneer. Hoe komt draai je die speel zo mee? Wel, mijn manager is hier. Oh, je is wel getakt. Je wordt nog verder gaan in die films. Waar is gisteren een proefopname? Dat is recht, meneer. De hoekel staan eens hier een tape, man. Kom. Morgenochtend om 8 uur in het atelier en breng bandagers aan. Bandagers? Je zin, ik was recht. Dan word je een filmster. Ja, als je nog zo lang zou leven. Bandagers. Maar die verwacht al gereed om te schieten. Stilte alsjeblieft. Camera. Hallo. Sport. Nummer. Nummer 78 op nummer 3. Actie. Jillele van boven. Net weer je bek op. Ik zeg, Jillele van boven. Af. Druk om. Maak gereed voor die volgende squad. Krijg dat ze dubbel. Recht, meneer. Doe maar, mannen. Doe, vat het kalm. Los. Glad niet slecht, nee. Durf. Wonderlijke spel, man. Dank je. Man. Waar die dubbel? Hey, kom meneer. Kom jong. En die volgende toneel wordt je vermost. Recht, je. Wat dan meneer Tron? Kom. Sta daar. Wat moet ik nou doen? Niks niet, kijk net nog. Kom kerels, in positie. Kom maar. Af van die verhoog, af. Niet jij, kom in. Stilte. Camera. Hey, loop. Skip. Door. Toneel 88, opname nummer 1. Actie. Oeh, hé daar. Meneer Tron, los.
Kom, ons speel. Af! Dirk, jij is een groot acteur. Dankie, chief. Wonderlijke spel. Kijk, van die beste. Net wat ik moet hebben. Af van die vroeg af. Kom kerels, dat is niet meer kruim wie zelf. Kijk eens, jong. Je staat niet daar, verder doe je niks. Nee, jong, dan ga je te ver. Dan word ik leeuwkos. Voetek. Voetek. Camera, spoed. Actie. Voetek. Voetek. Meester meneer. Hey, ma. Meester meneer, ma. Op. Laatste squid van die film. Pak op. Pak op. Dirk, fijn spel. Mooi, uitstekend, man. Hey, zet mij neer. Wow, ma. Wow, ma. Jan Heins, toneel nummer 4, opname 1. Ja, actie. Actie. Dat is het ding en een baie mooi ding. Dat is het ding wat er kussen. Dat is het ding en een baie mooi ding. En zo begaan die daar. Op. Jelle moest film. Je moest die film. Heb je dan niet het draaiboek gelezen? Nee, weet je dan niet wat ik voor die film wil leren? Die draaiboek heb ik gelezen. Nou ja, kom moest je met tijd met dat. Blijf stil. Ik wil een man hebben met talent wat kan lijken alsof hij de boom gevallen. Een gekke dwaze, een zot. En je gehoord, zei? Ik moest mijn tijd. Kijk, een idioot. Iets zonder verstand. Dat klopt zo'n leer drum als je heeft. Jij! Ja, jij. Ben je gezegd zo'n verletten komkommer. Jij! Kijk eens hier. Uit. Je nog kennis van filmspel? Ja, meneer, onder jullie heb ik daar niet kan... Glimlach. Breer. Grijns. Huil. Tel op je lukkers voet. Rechter. Afwij. Al twee gelijk, meneer? Wat verkeerd. Ben je niet van een spelen? Ja, meneer. Hey, zang. Zo'n beetje, meneer. Zo. Januari, Februari, Hij Maart. zegt al wie ik ken. Meneer, ik ken die rest van die jaar ook, meneer. Moet niet softelijk wezen, die kerel. Zang. Begeleid. Ons kind het. Camera. Camera. Nummer. Nummer 5, opname 1. Snel. Actie. Elke ding die het de kant, oh maar dit kan je geloven. Een hij met de rekkant, paase kant. En een zij met de rolkant, natuurlijk spoormaase kant. Maar wat de kant ook al hoe onkant, die een blij altijd boer. Oh, die blankkant altijd boer. Wanneer die spreekwoord leer me en zo. Oh, je gladde kant, stil kan krom, maar die blankin altijd boer. Oh, die blankkant altijd boer. Tot die best van je vermoer. Draai je onderkant, hotkant, haarkant weg, maar die blankin hou je boer. I bet a little bo. I bet a little do. I bet a little do. Maar die blankin altijd boer. Oh, die blankkant altijd boer. En met een glimlach in je oor. Draai je westerkant, windkant, zwartkant om, maar die blankin hou je boer. Maar die blankin hou je boer. Maar die blankin hou je boer. Draai je westerkant, windkant, zwartkant om, maar die blankin hou je boer. Af. Niet slecht, nee. Maak op je oor. Ja, let eens op. Krotten. Wonderlijk, magnifiek. Maar natuurlijk onthoud ik je mijn vorige film. Onthoud je mij niet boeman gezegd? Ja, prachtige spel. Puik, mijn lieve vriend. Maar jij is zeker uitgeput. Kom, zet. Dank je. Nee, mijn kantoor. Maar lekker kan zitten. Eerst mijn speel krijg. Speel, doe maar. Breng ze speel. Geen verdere toetsen vandaag, nee. Klaar voor vandaag, pak op. Klaas, geloof mij. Het is een puik verhaal. Puik. Ik heb het zelf geschreven. Avontuur, romance, komedie. Nog een drankje. Nee, dank je. Jij gaat een beroemde ster worden, Klaas. Met mij als regisseur natuurlijk. Ik zie het al. Jaco Tron biedt aan die sensatie van hierdie eeuw. Klaas Haasbroek. Zondag. Hier is een klein formaliteitje om af te handelen. Klein. Die zal geven van die contractie. Teken je daar, ik zorg voor je rest. Teken Klaas, nee daar. Nee daar. Klaas, je moet niet tekenen. Hoekom niet? Je weet niet wat je tekent. Je moet voorwaarden maken. Wat zijn voorwaarden? Kijk man, ik doe nooit dat voor die film. Ik zoek je wat je vraagt. En wat ben ik om vraag? Met wie praat je, Klaas? Met mijn manager in die speel. Jouw bestuurder en die speel.
Is het niet kostelijk niet? Klaas, jij gaat nog grote hoogtes bereiken. Met mij als je regisseur. Ja. Kom, teken. Vrouw, hoeveel je gaan betalen? Ja, wat ga je met betalen? Daar is het alweer. Dat is al waar mensen kan praten. Moet ons kunst onteer met praatjes over geld. Klaas, mijn lieve goeie vriend. Zij omtrent 300 pond een week. 300 pond een week. 300 de week, hij praat telefoonnummers. Geld is niet alles in het leven, niet. Denk aan die roem, aan die applaus, je naam en luchten. 200 de week. Dank je voor die drank. Klaas moet niet temperamenteel wees, niet. Per slot van rekening, ik zing van die kunst. Maar nooit, nooit van geld. Je de lieflijke stem. Dank je, Klaas. Prachtig. 250. Nee. Nou ja, als je dan 300 wil hebben, ik zal je ons tijd mos met wisselachtigheden niet. Kijk. Gezondheid. Daar is nog één voorwaarde. Klaas, je maakt het bijna moeilijk voor mij. Ik zou tekenen als Linda tegen mijn spel niet van. Linda? Wie is Linda? Is je van je zinnenberuf of dronk? Blijf je stil. Linda is zo, je weet moest die actrice. Linda Rousseau, ze is een dramatische actrice. Shakespeare, Chekhov. Het is een klug hier. Wil jij, ik moet mijzelf belachelijk maken? Ah, weet je, ik ook vandaar hier dat buitengewone aardige broezel. Krijg van mij Linda Rousseau gewoon. Klaas, dit is genie. Een geboren genie, ik zie het al klaar. Klaas Haasbroek en Linda... Nee. Jaco Tron biedt aan. Klaas Haasbroek en Linda Rousseau. Linda, mijn engel, hoe gaat het? Oh, Linda, ik heb een wonderlijke rol voor jou, mijn volgende film. Speciaal voor jou geschreven. Elke woord, elke gebaar, elke beweging net voor jou. Als je kan wachten, Jaco, ons is maar net voor 6 aanden op die planken. Maar natuurlijk. 2, 3, 5 weken, zolang ik net jou kan krijgen voor mij te spelen. Ons twee gaan een puikfilm maken. Tot ziens, Caddy. Ja, dat is alles geregeld tegen haar. Zij is een grote actrice. En die boel strak. Nou zal ik het draaiboek moeten oorschrijven. Zij die schrijvers moet ik komen. Klaas, mijn vriend, veel geluk. Veel geluk. Kom eens drinken heel dronk op de geboorte van 2 nieuwe sterren. Klaas Haasbroek en Linda Rousseau. Onder de regie van Jaco Tron, natuurlijk. Natuurlijk. Oh, Boeddha, nou is je leeuwkos. Gereed? Klaas, Linda? Ja. Camera. Goed, toneel 45 opname 1. Actie. Johan, weet je wat je doet? Natuurlijk weet ik. Ik heb al baie keer het draadboek terecht gemaakt. Mijn schat, je weet hoe mijn vader met zijn radio voelt en je weet precies wat hij van jou denkt. Nou, lieveling, als je hem klaar recht gekregen, dan gaan die frisse bij van jou. Je zijn er niet. Ik stop. Nou, nee. Ja. Doe die goed af. Niet wegpakken. Maar vreselijk gauw. Ah, heel goed. Hij vermoedt ons. Ik zal later weer terugkomen om je dingen recht te maken, hoor. Er is ook nog één. Nee, Dani, hij is jou zien. Kom, kruip in die kombuis weg. Hallo, vader? Ja. Zeg van mij, wat is stem had ik nou hier zo gehoord? Stemmen, vader? Het was niet weer daar in Lummel Johan, nee. Je weet, ik Wel, kan maar die vader. mannetje niet voor mijn oor voor het raden. Zeg van mij, heb je vandaag niet raadloos laten werken? Ja, ik zie, vader. Ja, toen kom, laat me luisteren hoe je spelen, hè. Wel, ik zie, vader. Wacht. This is Springbok Radio for Pride Broadcasting. Does your car behave like this in the morning? If you have this trouble, then use ICU Super Duper Petrol and get racing car efficiency. Die eeuwige advertenties toch? En hier is ons op Ellispark, waar Westelijke provincie in Transvaal vanmiddag speelt. En als een schade van ongeveer 50.000 mensen. En hier kom je spannend op je veld. En die schikt er een blaas die plekje en balans kop op. En daar het naar die bal. En hij keer het niet naar Marinsburg toe. En Marinsburg eet naar Van Zeel toe. En Van Zeel naar het bijl af. En hij loopt.
En hij leeft al, en hij bal, en hij schopt voor het post op iemand, en hij loopt kan worden vol. En hij zegt, hij gaat maar die lijn op, en hij zegt, hij gaat die bal, en hij zegt, hij Kom eens kijken hoe ons oorzie ook kan krijgen. This is Paris, Jean de Blanching. Bonne nuit, mesdames, messieurs, and mademoiselles. To all our listeners, the questionnaire number 5, we say au revoir until tomorrow night at the same time. Au revoir. Made in Japan, you can sing song. Een aardige muziek daarin. You're tuned in to the General Overseas Service of the BBC. Here at Farnborough this afternoon, we're about to witness a Hunter jet aircraft breaking through the sound barrier. Here it comes. Rather special, what am I? Thanks ever so, Tar Hunter. Oh, bully! And there we have a jolly old Spitfire about to take off. Roger, boy, Roger. This is the Radio Berlin, Deutschland, bitte. Broadcasting on a 25 Meter Band und 33 Kilometer. We are now taking over to Hofbräuhaus in Deutschland, where the Bavarian Dance Band is playing for you a Bavarian dance. 1, 2 und 3. This is Rabbi Tulumbu talking to you from Leopoldville Broadcasting Station. I used to be working by the post office, but now I'm taking over the broadcasting house. And now my motto is from the GPO to the UNO. To all my loyal subjects, not by special request, but whether you like it or not, we are going to play for you, not the ink spots, not the leopard spots, but the black spots, and they sing for you. So sing, my brothers, sing. Emanuela, mama bolo, Venezuela, mama bolo, Venezuela, mama bolo. Nee, werkt helemaal goed. Vader, je hebt zeker de verkeerde knop gedrukt, vader. Nou, sta af. Ik kan niet zo hard. Ja, laat het dan weer. Jongen, kom weer hier in huis en dan ga je het dan zien. Ragazzi, laat het kort weer dag maar op. Mooi, Klaas, mooi. Het is even straks, dames en heren. We gaan het laten, ja, natuurlijk, hè. Kom, Klaas, laat het geen weer tegen, hè. Vrienden, verblief. Terug, alsjeblieft, dames en heren. Back, please. Back, please. Back, heel veel terug, hier, alsjeblieft. Heel veel terug. Ja. Jacques, goed allerlei mensen gebied ons comedie. Veel publiciteit voor die film. Juffrouw Rousseau was meneer Engelbrecht vannacht. Hij werkt oortijd, hij doet speelgoed.
Je weet ook, Klaas, ik er dan nooit kon dromen dat ik ooit nog zoiets voor jou zou moeten doen. Je moet niet weggaan, heel maat. Je zult daar nog 1 dag van mij moeten uitgooien. En dan nou, dat is die stamfilmtoneel, hè? Alles zo schiet in een versnelde tempo, zoals in de oude dagen voor klankprenten, verstaan? Ja. Ja, meneer. Klaas, je komt van de kant af. Grijp de schiet! Grijp de schiet! Is je recht? Ja. Camera! Camera, voort! Actie, actie! Mooi, mooi, Klaas. Prachtig, met 1 woord uitstekend. Dank je, Jacob. Je film loopt. Ah, dat is goed. Je staat daar en je is daar. Ja. Grijp om de schiet. Camera, hij loopt. Sport, actie, actie. Mooi spel, uitstekend, je is een grote acteur. Dank je, Jacob, dank je. Laatste spurt die film, pak op. Linda, veel geluk. Ik voorspel een groot film willen gemaakt. Dank je, Jacob. Wacht voor de première, die mensen gaan van jullie houden. Die grote nieuwe vernootschap. Nou ja, ik is recht. Recht waarvoor? Voor die filmpremière natuurlijk. Ik ga je niet samen nemen. Ach, je speelt. Ik speel niet. Verwacht je, ik met de oude bakkamer speel overal samen mee rondschrijf. En dit nog naar première. Jo, ondankbare. Na alles wat ik voor jou gedaan heb. Ik heb jou uit die modder uitgehaald. Ik heb jou alles... Moet niet zo dramatisch wezen. Ik is nou beroemd, je niet gehoord, niet? En een beroemde persoon draait niet stukken meer was overal rond waar ik ga, niet. Tot ziens, pretty boy. Ik zie je alles vertellen als ik terugkom. Ik zal dadelijk niet hier wezen, niet. Maak ze hier wel. Beloof dat jij nooit weer van mij zal horen. We zijn er weer achter. Ik beloof het. Wie is er weer achter? Hoor hoe klappen er. Zoals ik gezegd, laten we lach, laten we heel in je succes. Veel geluk, Jacob. Ik was gewoon. Mooi is voor Jacob. Klaas, van die eerste poging achter ik vergeet die tanden. Met jou is dat is jij natuurlijk. Dank je. Mr. Klaas, je was wonderful. Hallo, Amanda. Mooi gespeeld, Klaas. Als het baie geniet of je. Baie blij om de film. I just want to tell you what a wonderful spectacle you made of yourself. To think that he's such a big star, and I chucked him out my boarding house. Tell me, did you understand all the Afrikaans? Well, of course, like a real born Burmese. You know, I never had an Oxford education, but I'm very good at languages. Oh, that's very nice, Mrs. Goldberg. Elsie, excuse me, Mrs. Goldberg. Heb je daarvan gehoord? Ja, baie. Ik denk je was wonderlijk. Elsie, dit is zo graag om je weer te zien. Wel, ik baie van jou daar binnen gezien. Als van die beste Klaas. Wonderlijk, Elsie. Klaas. Werkelijk. Dat was werkelijk goed, Klaas. Ik ben bijna slap gelachen, man. Het was echt goed. Baie, dank je. Wat is dit, Klaas? Kom ik op je praten, hier. Nou, wat is je groot geheim? Hebben jullie iets feest? Maar Klaas, het is lieflijk. Jij hebt mij niet verteld, niet? Wel, lekker gebracht voor je rechte geleerdheid. Wie is dit? Elsie? Hier, dit is voor jou, Linda. Ik heb gedacht, oh, ik sneu niet films en ik kreeg groot salaris. Nou, ik wil je vrouw. Ik is jammer, Klaas. Ik heb gedacht, jij weet dat ik en Herman gaan trouwen. Alles is reeds geregeld. Ik moest het geweten. Het is net, wel, Ik is jammer, Klaas. wel, een vrouw kan niet twee verloven en het draait niet op hoe. Ja, hoe whirlen vlieg, hoe harde vallen. Ik dacht, je zal hier wees niet.
Ik moest eenvoudig alles hoor. Nou, is niks om te horen niet. Die film was een succes. Dat is al. En Linda? Ja, ze was goed. En wat dat je denkt Linda is aan jou trekt? Ze is zo woord voor jullie, ze zien jullie niet eens raak nie. Kijk, ek is moe, ek wil niet praten. Ik heb gezegd, je moest je tijd met haar. Ze was voor jou gaaf omdat jullie samen gespeeld in die film. Natuurlijk, dit is waar gepast. Nee, neus. Zij wil ons zeker maken dat hij held een goede vertoning levert. Daarom weer schaapvol. Moedig hem aan. En als het alles voorbij is, klap hem in je gezicht. Kijk, ze je nou ophouden. Dat is altijd natuurlijk, Elsie. Als ze je zo vat. Maar ik geloof niet. Je ziet, je is te klein voor Linda. En te veel van een groot man voor Elsie. Ik waarschuw voor die laatste keer, hou nou op! En per slot van zaken is je nog maar een ronde nul. Kijk, jullie, hou je bek! Ambitie, ego, initiatief, het is gemorsenveel. Het is voor mensen met verstand, niet voor een Bobbejaanse genie. Hou je bek, please, hou je bek! Kijk, jullie, zeg je met op! Klaas? Klaas? Waar is je? Ambitie. On a beat, dames en heren. Stand back, please. Make way. Make way, please. On is een klein beetje luchtpas hier in de het slap een beetje voor, dames en heren. Little back, please. Please. Stand back, just like Dames en heren, alles is voorbij. Stap maar aan alsjeblieft. Niet voor je ingang, alsjeblieft. The show is over, ladies and gentlemen. Clear the entrance here, please. Doe, weg is je, man. Hier is die plek voor sherry gangs, niet? Hé, jij. Hoor, het is jij, Klaas. Ik wil maar zeggen, je herkent. Hallo, Vannes. Maar nu kom ik je zus. Je is speciaal aangetrekt voor een rolprint of wat? Ik maak je meer rolprint. Maar wat het gebeurt, man? Je lijkt zo'n boemelaar. Nou, die stoel gebreken, alles verkeerd gegaan. Heb je dan op slaapplek? Min of meer. Hoe kom je mij niet komen zien, man? Ons kan altijd iets voor je doen, het. Ik weet niet. Mijn pannetje is bezig, ik wil je niet lastig vallen. Nonsens, man. Wacht een beetje, Klaas. Je kan ons recht komen. Ons moest omaats. Hier is je sleutel, diezelfde kamer, diezelfde bed. En maak jezelf thuis. Dank je, Klaas. En hier zo, krijg je taxi. Ik scoot je op vol. Ach nee, wat man, is alright. Klaas, maar jij lijkt je site naar je baard, jong. Skeer het af. Maar skeer goed in die kamer. Ik zal. Dank je, Vannes. Tot ziens. Tot ziens, Klaas. Yes, Mrs. Goldberg. Well, did you bring in the milk? Ah, yes, you brought it. Thanks. Miss Goldberg, did you see Klaas? Well, of course, I saw him on the silver screen. Oh, and did I enjoy myself like anything? No, not in the film. Didn't you see him coming last night? Last night? Oh, no, last night I was by Mrs. Levine playing rummy. But why? What is he doing here? Well, Miss Goldberg, he didn't have anywhere to sleep. So I told him to use my bed. Nowhere to sleep? Oh, that's terrible. These film stars, you never know what's going to happen to them next. Come say hello to him, Miss Goldberg. So this had to happen to him, Nebuchadnezzar. I'm so sorry for him. Such a nice boy. Klaas. Hey, Klaas. Oh, hello, Vannes. Hello. Good morning, Mrs. Goldberg. Hello, Mr. Klaus. It's like old times again, huh? Yes, So what happened? No more film star? No, Mrs. Goldberg. Never mind. It's nothing. It's not everything to be a film star. You know, every day I was reading in the paper to see if you already got a divorce. But I'm so glad you're back. Mrs. Goldberg, may Klaas come and stay with us again? Well, of course, with pleasure. Only you'll have to stop with your noises. Yes, Mrs. Goldberg. Well, now, come on, get out and get dressed and come down for breakfast. And I'm going to make a special dish for you for lunch. Guess what? I don't know, Mrs. Goldberg. Gefilte fish. I'm going to get busy right now. Kom aan, Klaas is way beter. Vannes, dank je voor die leen van die skeermes. Ach, nee, wat man, dat is een kleinigheidje. Yes. Morning, Miss Lovejoy. Good morning. Oh, Mr. Hasbrook, I saw your film last night. Oh. I enjoyed it very much. Congratulations. Thank you. That's quite all right. Oh, je is nog wakker. Klaas, ik heb 4 paar stukjes kleren bij elkaar geschrapt.
Je weet dat die daar natuurlijk nog niet zo mijn voet aan was. Ik denk aan het zal zo hier en daar pas. Nou, dank je, dat zou pas. Laat geen nou maken voor de leeuwen. Nee, een stuk voor werk. Ik heb Elsie geschakeld. Ze zei hem daar op kantoor komt zien. Waarvoor? Want ik is niet eens zeker niet, maar ze zei dat ze misschien werk. Je bedoelt met uw werk? U moet echt weten. Moet niet vergeten om je wakker te maken. Nacht, Klaas. Nacht, Vanus. Binnen. Hallo, Elsie. Hallo Klaas, jy's net vir tyd. Maar wag, ek wil net gou klaarmaak met die Engelbrecht skree al hier voor. Elsie. Waarvoor is ik net beteid? Ek is nog nie seker nie, ons sal oor 'n minuut of so weet. Het jy meneer Engelbrecht gesê ek kom? Nee, hy's na die raadsvergadering. Daar's groot dinge aan die broeiedag. Bly hier en moenie weggaan nie. Maar wat gaan aan? Ek het jou gesê ek is nog nie seker nie. En dit leidt dus geen twijfel nie, meneer, dat ons financiële terugslag hierdie jaar toe te skryf is aan die mislukking van 62 uit 140 soorten speelgoed wat ons op die markt gebring het. Na Engelbrecht se uitstekende prestatie verlede jaar is dit onverklaarbaar. Kan je misschien verduidelijken, Herman? Ja, wel, meneer de voorzitter. Heren, ik denk daar is een paar punten wat de mens daarom een aanmerking moet nemen. Tijden veranderen. Ja, ons leven moderne tijden. Zo ook in die smaak van die kinders veranderen. Daar is bijvoorbeeld nieuwe uitvindsels zoals Sputniks, spuitvliegtuigen en ja, ruimteschepen en... oh, meneer Pinaar. Baie dankie. Is dat alles hier? Ja, meneer Engelbrecht. Baie dankie. Verskoon my, meneer Haasbroek is hier om te spreek. Haasbroek. Nee, juffrouw, je moet wachten. Goed, ek sal hom sê. Juffrouw Pinaar, is dit die Haasbroek wat voorheen hier was? Ja, meneer Rousseau. Ja, is eenaardig, maar sedert Haasbroek ons verlaat het. Jij het om ons ontslaan, nietwaar, nie, Herman? Maar al te zeker, meneer. Ik dacht, u weet allemaal daarvan. Sedert Haasbroek ons verlaat het al hierdie mislukkings voorgekomen. Is daar enige verband, Herman? Wel, meneer, ik moet erkennen dat hij nou en dan een goede voorstel gemaakt heeft wat mensen misschien als nuttig beschouwen. Daaraan twijfel ik nou geenszins niet. Meneer, ik denk wel zij die oplossing. Juffrouw Pinaar, vraag meneer Haasbroek om binnen te komen, alsjeblieft. Je bedoelt hier naartoe, meneer? Precies wat ik bedoel. Juffrouw Pinaar. Zekerlijk, meneer Rousseau. Ga voort, Engelbert. Ja, wel, meneer, je kan dus verstaan. Ik meen dat... Klaas, kom gauw. Waar, wat met je? Meneer Rousseau wil jou sien, hy wag. Ah, ik kon er niet aan, ga niet weer aan. Klaas Haasbroek. Ja, dat je niet laatst keer met haar uitgegooid. Ik ga niet weer aan. Sal jy nou kom of moet ek nooit weer met jou praat? Maar Elsie, en doe je niet. Help mij daar uitgegooid. Ik wil niet weer. Gauw, man. Stadig, Elsie. Dank je, Elsie. Haasbroek, kerel, dus gaaf om jou weer te zien. En hoe gaat het? Goedemorgen, meneer Suif, goedemorgen. Kom binnen. Jij ook, juffrouw Pinaar. Meneer, jullie onthouden Klaas Haasbroek. Zeker. Goedemorgen, meneer Engelbrecht. Maar ons is baie blij dat je komt, Klaas. Als ik jou Klaas mag noemen. Ja, zeker. Klaas, ons beseft natuurlijk dat je nou een succesvolle filmster is. Maar ons heeft toch gehoopt dat je het zal overwegen om weer bij ons aan te sluiten. Wel, Ons voelt dat ons jou die positie en die bezoldiging kan aanbieden. Wat jouw talenten waardig is. Dank je, meneer Russen. Dus aanvaard je dit? Ja, meneer. Uitstekend. Laat ik die eerste wees om jou terug te verwelkomen bij die gelederen van die ooggarde. Dank je, meneer. Dank je, meneer. Sigaar? Dank je, maar... Ja, ik zou die nemen, meneer Russen. Dank je. Herman? Ja, meneer Russen. Een vuurtje voor Klaas. Ja, zeker, meneer. Klaas, je weet, ons is juist bezig nou met die beplanning van een nieuwe reeks speelgoed van aanstaande jaar. En jouw advies zal voor ons werkelijk nuttig wees. Ik hoop zo, meneer Russen. Herman, herinner mij een beetje daaraan dat ik met jou gezel zo daar die vacature in ons stak in Kaapstad. Ja, meneer. Juffrouw Pinaar, neem een memorandum. Ja, meneer Haasbroek. Aan Rousseau, bestuurende directeur, enzovoorts, van Haasbroek, enzovoorts. Mijn aanbeveling betreffende speelgoednummer, enzovoorts. Voertuig, verkopen hier die item 7500, nee, verander het naar 7650 zal bereik. Stel voor winkeladvertentie met demonstraties, enzovoorts. Recht, David. Volgende.
Ja, meneer Haasbroek. Nee, daar is al niet dicht. Laat ik daar je projectielanceur zien. Ja, meneer. Kom met hem. Klaas, ou die, ons kon onmoontlik gaan sonder om vir jou tot diens te sê. Dis gaaf van jou, Linda. Hallo, Herman. Hallo, Klaas. Ik denk niet, ons kan lang blijven, ons vliegtuig vertrekt voor 12:30. Nou ja, ek hoop julle twee sal gelukkig wees in Kaapstad. Ek is seker ons sal. Die liewe ou Kaap met die see en die berge en die tafelkleed. Ik denk, ons moet En gaan, hulle Linda. sê vir die teater is so lewendig in die Kaap en die mense is so lief. Linda, ons gaan laat wees. Moet jy nie so die tyd bekom nie, Maar ons moet nog luchthaven toe rijden. Hy het nog 'n paar nuwe woorde geleer. Maar Herman is reg. 'n Mens kan nie bekostig om laat te wees. Tot ziens, Klaas. Tot ziens, Herman. Ons sal jou so mis. Kom kuier vir ons. Ek sal, dankie. Lekker reis, né? Tot ziens, meneer Pinaar. Tot ziens, meneer Engelbrecht. En pas vir Klaas mooi op Elsie. Ja, mevrouw Engelbrecht. Nou ja, toedeloe. Doedeloe. Ja, ek dink dit is genoeg vir vandag. Wat sê jy, Dawie? Ja, meneer Haasbroek. Goeienacht, meneer Haasbroek. Goeiedag, Jean. Hierdie sigaar is carcinogeen. Zal dit al wees vir vandag, meneer Haasbroek? Nee, meneer Pina. Neem alsjeblieft memorandum. Van Haasbroek enzovoorts aan mevrouw Elsie Pinaar enzovoorts. Met betrekking tot mijn aanbeveling aangaande onze toekomst voel ik oortuigd daarvan dat ik verliefd is op jou. Beveel aan dat ons een huwelijk weer op die 14e juni. Nee, verander het naar die 15 juni. Stel een kennis alsjeblieft als je die voorstel aanvaardt. Klaas, ik denk het is een uitstekende voorstel. Meen je ja?